Commissaris van de Koning Han Polman is de voordeligste commissaris van Nederland. Geld van nevenfuncties gaat terug in de provinciepot. En verder in deze Zeeland nu. Groene metamorfose voor straat. En moeders doen proef op tolen. Goedenavond. De Zeeuwse commissaris van de Koning Han Polman verdient van alle commissarissen van de Koning in Nederland het meeste bij, blijkt uit onderzoek van Omroep Zeeland. Polman stort het leeuwendeel van die bijverdiensten direct terug in de provinciekas. En dat maakt hem de goedkoopste commissaris van alle provincies. Bijna 10 jaar geleden interviewde ik Han Polman voor het eerst. En ik wist hem toen deze uitspraak te ontlokken. Ik ben een beetje lui, dat heeft hij goed gezien. Nou, één ding is wel zeker. Iemand die naast zijn drukke baan als commissaris van de Koning bijna de helft van zijn salaris terugverdient, is alles behalve lui. Dat commissarissen van de Koning bijklussen is een vast gegeven. Maar waarom eigenlijk? Het is denk ik heel belangrijk dat je als commissaris ook naast je werk ook in de samenleving dingen doet. Voor mij is het belangrijk dat het overheidsgelieerd is en dat het ook iets toevoegt aan je ambt als commissaris. Op basis van openbare bronnen kunnen we zien dat de huidige commissarissen in Nederland tussen de 3 en de 17 bijbanen hebben. Jetta Kleinsma, commissaris van de Koning in Drenthe, heeft de meeste. Buurman Andries Heidema in Overijssel de minste. Han Polman heeft er 11, waarvan 4 betaald. Ja, dat is wettelijk bepaald. Er is een wet over adviesorganen en er zijn mensen die zijn er als lid, worden ze benoemd door de regering. En er staat een vergoeding tegenover, dat je vergaderingen niet alleen bijwoont, maar ook moet voorbereiden. Dus daar zijn normen voor. Net zoals er bij de hoeveelheden nevenfuncties fikse verschillen zijn, geldt dat ook voor de beloningen of vergoedingen die uitgekeerd worden. De helft van de commissarissen doen hun nevenfuncties gratis. De andere helft krijgt er geld voor. Bij de top 3 loopt dat behoorlijk in de papieren. Commissaris René Paas in Groningen verdient ruim €30.000 bij en Jaap Smit van Zuid-Holland ruim €24.000. Dit zijn bruto bedragen, dus daar gaat normaliter nog belasting van af. Han Polman krijgt voor zijn extra werkzaamheden €57.000 netto. Krijgt daar zoveel geld voor? Ja. Oh, dat wist ik niet. René Paas stort alles wat hij bijverdient terug in de provinciekas. Jaap Smit doet dat niet. Han Polman houdt een klein gedeelte van de neveninkomsten, €6.000, voor zichzelf. Omdat ik ook kosten maak. Ik maak kosten als ik met mensen in Den Haag even eet, als ik een abonnement neem op een aantal tijdschriften. En het is niet zo dat ik dat uit eigen portemonnee hoef te betalen. En daarom heb ik gezegd, bij één van die nevenfuncties laat dat bedrag dan tot mij komen. Het terugstorten van €50.000 in de kas van de provincie heeft een bijzonder bijeffect. Het maakt namelijk Han Polman tot de goedkoopste, zo u wil, de minst dure commissaris van de Koning in heel Nederland. De huizenprijzen in Zeeland zijn aan het dalen. Na makelaarsvereniging NVM bericht nu ook het CBS over de prijzendaling op basis van gegevens van onder meer het kadaster. Volgens het CBS daalt de gemiddelde prijs in Zeeland nu al voor het 4e kwartaal op rij, dus al een jaar achter elkaar. Een koopwoning in Zeeland kost inmiddels gemiddeld €325.000. Vorig jaar was dat nog €6.000 meer. Een 20-jarige vrouw is gisteravond zwaar gewond geraakt bij een ongeluk op de Wemeldingse Zandweg, de N671 bij Wemeldingen. De auto waarin ze zat kwam ondersteboven in een sloot terecht. Een voorbijganger zag een wiel uit de sloot steken en sloeg alarm. Het slachtoffer is door de brandweer uit de auto bevrijd en daarna naar het ziekenhuis gebracht. Bewoners van de straat achter de kerk in Terneuzen hebben hun straat vergroend door veel nieuwe perken te maken en er planten in te zetten. Eerst was het gewoon allemaal grijs, kaal en ongezellig. De buurtbewoners doen mee aan een tv-programma van KRO-NCRV... waarbij in heel Nederland straten een groene metamorfose krijgen. Na een jaar is dit in Terneuzen het resultaat. En de sfeer onderling is er ook een stuk op vooruit gegaan. Het is in ieder geval veel gezelliger. Je komt meer naar buiten, je werkt samen... Je bewatert de plantjes, je doet het onkruid samen weghalen. Het is veel gezelliger. Iedereen is vrolijk. Het is net het zonnetje schijnt altijd, elke dag.
En al die aangeplande perkjes zorgen ook voor nieuwe bezoekers. Er komen veel meer vlinders, bijen. We merken het echt wel. Het is echt heel mooi. Het groeit en bloeit. Het programma van KRO-NCRV 12 Straten Groen komt dit najaar op tv. Een bijzondere ochtend voor de kinderen van buitenschoolse opvang Pien in Koudekerke. De groep mocht samen met sterrenchef Dennis Willems van restaurant Morie naar buiten om in het wild groenten en kruiden te plukken. En ook te proeven. Het was dan ook meteen de start van de gezonde smikkelweken in Zeeland. Bij dit groenteprogramma mogen kinderen van 4 tot 12 jaar koken, proeven en spelletjes doen met groenten. We stappen al meteen op iets heel gezonds en lekkers. Maar deze plant smaakt heel kruidig. Daar kun je thee van maken, en salades maken. En juist de jonge blaadjes zijn eigenlijk heel erg lekker. Wat wel heel belangrijk is, is dat je heel goed weet wat je eet. Want als je het niet weet, als je het niet zeker weet, niet doen. Want dan word je ziek, misschien. Toch? Ja. Spoenies Gezonde Smikkelweken zijn een vrolijk groenteprogramma voor de BSO. Dus voor kinderen van 4 tot 12 jaar. Waarin zij een hele week lang aan de slag gaan met groenten. Spelenderwijs. Ze gaan spelletjes doen. Ze gaan courgettecake bakken, bietenpizza's, kikkercassadilla's en het zintuigenspel. En ze zijn nu van allerlei dingen aan het proeven die ze misschien niet altijd thuis op de groente- of fruitschaal vinden. Dus ze zijn aan het proeven vijgen, puntpaprika's, ananas, tomaten. En dat is heel belangrijk. Ja. 1, 2. Wat vind je ervan? Lekker. Ik denk dat het juist heel belangrijk is om vooral de jeugd, de jongelui, er flink op attent te maken. Van hey, kijk eens wat verder dan het vak in de supermarkt. Ja. Smaakt het lekkerder dan snoep? Nee. Dat niet. Dat is dan weer jammer. En nog meer kindernieuws. In de gemeente Tholen loopt op dit moment een proef met wasbare luiers. Beter voor het milieu en ook voor je portemonnee. En dat je wasmachine dan onder de poep zit, dat is echt niet zo. Moeder Colinda Geluk doet mee aan die proef met wasbare luiers. En ze is enthousiast. Ik ben wel begonnen met wegwerpluiers. En toen zag ik een oproepje op social media van dat de gemeente Tholen wasbare luiers aanbood. En daarbij een soort introductiecursus. En toen dacht ik gelijk, hier moet ik bij zijn. Dus ik heb gelijk een mailtje gestuurd van, ik wil meedoen. Omdat ik zie gewoon hoeveel luiers je weggooit. Dat is echt niet normaal. Ik dacht, hoe kan je dan een beetje bijdragen aan het milieu? Ja, op die manier. Dus dat is eigenlijk de reden waarom ik dacht, dit wil ik toch wel echt gaan doen. Colinda Geluk uit Tholenstad met zoontje Joa. Colinda doet iets wat moeders vroeger altijd deden. Stoffen luiers hergebruiken. Ja, het gaat goed. Boven verwachting goed. Ik had met Fenna, heb ik het ook wel eens geprobeerd om de wasbare luiers te doen. En toen had ik 1 wasbare luier van iemand geleend. En toen dacht ik, wat een gedoe zeg. Dus toen ben ik er gelijk mee gestopt. En nu, doordat je uitgebreid die instructie krijgt van, hoe werkt deze luier, hoe werkt die luier. Ja, krijg je gewoon heel veel handvatten. En ik vind het nu eigenlijk wel leuk. Het wordt een soort hobby of zo. Ik weet het niet. Wat vind je er leuk aan? Leg eens uit. Ja, dat is een goede vraag. Wat vind ik er leuk aan? Gewoon dat je door zoiets simpels eigenlijk ook iets goeds doet of zo. Het voelt gewoon heel erg goed. Dat je gewoon heel duurzaam bezig bent op de een of andere manier. Het gaat om enorme hoeveelheden luiers. 1 kind gebruikt ongeveer 5500 luiers voordat hij zindelijk is. Op Tholen wonen 1287 kinderen onder de 4. Dat betekent dat die kinderen samen ruim 7 miljoen luiers verbruiken voordat ze zindelijk zijn. En dat is weer gelijk aan 10% van al het restafval. Ook bespaart het honderden euro's aan luiers, zelfs als je de kosten voor wassen eraf haalt. Waarom iedereen nog niet om is? Ouders zijn bang voor het gedoe. Bijvoorbeeld poep in de wasmachine. Onterecht, zegt Colinda. Je hebt van die inlegvelletjes en die leg je er dan bovenop. En dan kun je dat inlegvelletje en al kun je dan gewoon in de prullenbak gooien. En de rest van de luier kan gewoon in de wasmachine. Dus als je wat harde ontlasting hebt, dan is dat weggegooid. En de rest kan gewoon in de wasmachine, kan er gewoon bij. Dat was je gewoon schoon met je voorwas. Mijn ervaring is dat het goed schoon gaat, ja. Ja, en als je af en toe nog een vlekje hebt, dan leg je dat buiten in de zon. En de zon bleekt. Dat zeiden ze vroeger altijd al, hè. En ik dacht, wat een onzin. Maar uiteindelijk, het werkt wel echt. Nou, het is te doen. Ja, het is zeker te doen, ja. En andere ouders in de gemeente Tholen die na het zien van deze reportage belangstelling hebben voor de proef met wasbare luiers. 4 oktober is er dan een informatieavond. Wel eventjes opgeven bij de gemeente.
Het scheelde vandaag in Zeeland nogal waar je was. Op sommige plekken regende of miezerde het, terwijl op andere plekken zon en wolken elkaar afwisselden. De komende dagen blijven regenachtig en ook een beetje aan de koele kant. En collega Misha Tromp die trok naar Dishoek en sprak daar met campinggasten die zich moeten vermaken met dit wisselvallige weer. Spelletjes en indoor springkussens die blijken favoriet. Kijk voor de reportage op onze Instagram en TikTok. En tot zover deze Zeeland Nu. Nog een hele fijne avond en graag tot morgen.